Mijn naam is Ben van Duppen en ik heb tijdens mijn doctoraat onderzocht hoe een flinterdun materiaal, grafeen, omgaat met licht. En blijkbaar zou dat wel eens een goede basis kunnen vormen voor een toekomstige, supersnelle lichttelefoon. Had ik dit experiment een dikke 10 jaar geleden uitgevoerd, dan had ik nu misschien wel de Nobelprijs gewonnen. Want in 2004 waren twee wetenschappers uit Manchester bezig met exact dit experiment. Ze hadden een blokje grafiet en ze probeerden met plakband zo dun mogelijke laagjes los te trekken. En wat blijkt, ze slagen erin om een laagje los te trekken dat 1 atoom dik is. Ze hadden het dunste materiaal ter wereld ontdekt en ze noemden dat materiaal grafeen. De wereld van de fysica stond op zijn kop. Niemand had verwacht dat het mogelijk was om zo dun te gaan en iedereen wilde weten hoe sterk dit nieuwe materiaal is, wat het zou doen met elektriciteit en ook ik. Ik als jonge onderzoeker was gefascineerd door het bestaan van grafeen en ik wilde weten hoe het zou omgaan met licht. Meer bepaald met laserlicht. Want laserlicht heeft ons al heel ver gebracht. Dankzij laserlicht is het internet vandaag veel sneller dan 10 jaar geleden. Omdat laserlicht op een veel zuinigere manier informatie kan doorsturen dan traditionele elektrische signalen. Maar zouden we dat zuinige laserlicht dan ook kunnen gebruiken binnenin een computer of in je smartphone? De batterij van zo'n lichttelefoon zou dan veel langer meegaan en de smartphone zelf zou sneller worden. Nu, in de praktijk blijkt dat minder eenvoudig. Om dat te kunnen doen, moet je eerst in slagen om je licht te kunnen vangen. Daarna moet je het vele malen kunnen samendrukken om te doen werken op een kleine microchip. En tot slot moet je erin slagen om twee bundels met elkaar te doen praten. Uit ons onderzoek blijkt dat grafeen ideaal is om licht te vangen en bovendien een lange tijd vast te houden. Dit doet het door het licht wel 10 miljoen keer samen te drukken. En zo had grafeen al twee problemen uit de weg geruimd. En toen kregen wij telefoon. Telefoon uit Manchester, het lab waar het allemaal begonnen was in 2004. Zij vroegen onze hulp om hen te proberen twee laserbundels met elkaar te doen praten. Licht vereerd, zeiden we uiteraard ja. En wat blijkt? We konden ze niet enkel met elkaar doen praten, maar zelfs tegen elkaar doen roepen. Zo sterk was het signaal. En zo hebben we bewezen dat grafeen een ideale kandidaat is om de basis te vormen voor een toekomstige, nieuwe, supersnelle lichttelefoon. Dus als jouw iPhone ooit een lightphone wordt, is het waarschijnlijk dankzij dit flinterdunne nieuwe materiaal grafeen.